Oh, hallo kijkers. Dan zou ik denken, wat gaat hij gek in de jacuzzi? Maar ver van het bestuur, van de fanclub Springlevend. We zijn kijken op een ganz schön seizoen, een topseizoen. En daar zit het geld wat overhoudt. Hey, dat zullen we goed gebruiken. Hey Helene, hoi Boris. Hallo. Hoi. Hallo Helene. Helene, denk aan de 1,5 meter. Ach jong, stel ik toch niet zo aan. Regeltje is regeltje. Ach, kom op. Dan als voorzitter beslis ik alleen maar vrouwen in de jacuzzi. Kom erin, doe dat. En waar is? Ach, dan zet ik me maar alleen neer. Helene, gezond eten. Ja, wij dat worden chic joh. Geweldig, ja. Mijn god. Het begon al in Smitter Sinterklaasmiddag. Klopt. We hebben er zoveel genoten. En wat kregen we toen? De kregen het LVK. Ongens. Het LVK, hoe die twee stongen waren. Ja. En dan hadden we er speur toch nog gehad. Ongens. Onlangs. Ja, en toen de geweldige barbecue. Geweldig dan. Echt Dit jaar super top dit jaar. seizoen wordt, jongen. Ja, Heerlijk, echt heerlijk. super. Nou, dan gaan we nu kijken naar dat leuke filmpje met al die leuke activiteiten van het afgelopen jaar. Misschien nog wat pepernoten? Ja, gooi maar wat pepernoten. Ja, hop. Koolstofvis. Je hebt ook nog mandarijntjes. Ook nog mandarijntjes. Wie wil er graag een mandarijntje? Insect terroriseert de overburen van het afgebrande huis elk jaar opnieuw. Dat huis staat eigenlijk. Oeps. Hier komen! Hier komen! Verdomme! Kijk uit met je ei. Want het begint eraf te vallen. Kijk uit, hij valt bijna. Kijk naar onder. En dan... Waarom heeft Rob altijd rode ogen na de seks? Waarom heeft Rob altijd rode ogen na de seks? Het antwoord is... Rob heeft altijd rode ogen na de seks door de pepperspray. Applaus voor Rob! De winnaars van de grote Springlevend Fanclub Speurtocht zijn geworden... de Pelgrimsgroep. Klaar waarom jullie zo lang onderweg waren. Dan komen we nu aan die... Nou, ik kan u een grapje vertellen. We hebben niet gerepeteerd en we hebben hier opgeschreven. De volgende vraag is, we beginnen te zingen en we stoppen ergens. En die staat er, we moeten stoppen bij het woord en. Geen idee. Dus wat dit is, weet ik ook niet. Oh, dat filmpje dat was schon, waar. Dat was geweldig, kerel. Had je het terug met gezien op het afgelopen seizoen?
Geweldig hè jongens. Hè? Hey jongens, ik ben er klaar voor, hè. Kom eens lekker poedelen bij je. Poedelen? Dat is geen poedel, dat is het Helene. Hop. Als nog het achter staat, alleen maar vrouwen in het jacuzzi. Gaat je toch liggen joh. Godverdomme, ben je toch van 2 weken in een gebad geweest? Ja, Jan. Het kan omdat ze pas voorbij is. Dan zijn ik eerlijk gezegd helemaal vergeten. Dus pas bij het bestuur. Maar by the way, wat gaan vrede komend jaar ons allemaal doen? Nou, komend jaar. We gaan beginnen de 24e in de bus met een spokentocht. Meer zeg ik dan niet over, maar zorg dat ze erbij is. Ja, en dan hebben we ook nog een fantastische kerstmiddag met kerstmannetjes, kerstengeltjes, kerstbomen, etc. En het eerste keer doen voor dit jaar een carnavalsmiddag met een eigen prins en prinses van de fanclub. Een prins en een prinses? Ja. Geweldig dan. Zullen we er ook nog een keer zo'n speurtocht de dag aansluiten? En natuurlijk de Barbecue! Dat zullen we toch zeker weten. Hey, leukjes, ziet. We maken er een topseizoen ervan, wa? Ik zou zeggen, we gaan lekker bubbelen verder. Ja, zeker. Voilà. Hé Maurice, Ja, wij de vrienden willen aanmelden, hè? Ja. Zonder dat men niet het weet. Wie moet je dat doen? ik zou zeggen, Maurice, Ja. leg dat eens even uit, jong. Iedereen kan zich natuurlijk aanmelden bij een van de bestuursleden. Of natuurlijk bij de wetsman, de slagerzanger van Springlevend, die altijd te verre wegwijnen. Of ze kunnen natuurlijk een mail sturen naar het mailadres dat hier onderaan verschijnt. Geen eens op dat ding. Ja. Dit, dat was geen dubbelscreen. En zo zeggen, jongens. Geen groot hoor. Ik kom erop, dan gewoon veelmaal samen in bad dan, dan is dat opgelost. Hoi hoi!